Op Paleis Huis ten Bosch zijn maandag de nieuwe ministers in het openbaar beëdigd. Na afloop vond direct de scène plaats. Het is voor het eerst in de geschiedenis dat deze beëdiging in het openbaar plaatsvond. Dit was een wens van een meerderheid van de Tweede Kamer. De zittende bewindspersonen die aanblijven werden niet opnieuw beëdigd. Bij de ceremonie in de Oranjezaal van het paleis waren koningin Beatrix, premier Rutte en de ministers die aanblijven aanwezig. Voorgelezende eed werd voorgelezen door de directeur van het kabinet der koningin. Later op de dag zijn ook de nieuwe staatssecretarissen beëdigd. De ministers zijn naar de bordescène vertrokken naar hun ministeries voor de overdracht. Maandagmiddag komt de ministersploeg voor het eerst bij elkaar in de Treffenzaal voor de eerste ministerraad. Aanstaande donderdag debatteert de Tweede Kamer voor het eerst met het nieuwe kabinet. Beelden van Rutte 2 op het bordes van Paleis Huis ten Bosch. Korte formatie. De formatie van het kabinet Rutte 2 is met 54 dagen opvallend snel gegaan. De gemiddelde formatieduur van naoorlogse formaties is 72 dagen. Voor niet-minderheidskabinetten is dat gemiddelde zelfs 83 dagen. Het laatste niet-minderheidskabinet dat zo snel werd geformeerd, was Lubbers 2 in 1986. Daar zaten 54 dagen tussen het ontslag van het voorgaande kabinet en de officiële beëdiging van de nieuwe ministers. Na de Tweede Wereldoorlog waren slechts 6 formaties sneller. De meest recente daarvan was in 1967 door kabinet De Jong. Deze formatie duurde 49 dagen. Het record van de langste formatieperiode is dat van kabinet van 8 i. Daar kostte het 208 dagen om een kabinet te formeren. Deze formatie stond tot 2010 bekend als langste formatie in Europa. Het Belgische kabinet De Roepen loste van 8 i toen af. Die formatie duurde uiteindelijk 541 dagen. Vrouwen. Het aandeel vrouwen op ministersposten is opmerkelijk hoog. Bij voorgaande kabinetten schommelde het percentage vrouwelijke ministers rond de 25%. Met 5 vrouwen en 13 ministersposten is het aandeel onder Rutte 2 bijna 39%. Daarmee is dit het meest vrouwelijke kabinet ooit. Het kabinet Balkenende 4 komt in de buurt met 33%. Toen waren ook 5 vrouwen minister, maar was er een mannelijke minister meer dan onder Rutte 2. De eerste vrouwelijke minister was Marga Klompé. Zij werd in 1956 aangesteld als minister van Maatschappelijk Werk. Vervolgens waren alleen in de periode 1965 tot 1967 en 1971 tot 1972 geen vrouwelijke ministers.